Het oude paad wie naar tolen wie skien online. Het wie net meer verhudden en op grond plakken ontstienen bij meer waar plassen. Net geschikt voor mensen in een rolstoel dat het paad eens van bedoeld wie. Wedstrijd zal eens een keer hond dat we een rolstoel eruit loeken moesten die de pedoes inrieden weer. En dat is net reclame voor een rolstoelpaad. Die niet meest kan leuk? Nee, die werden alleen wat teleurgesteld. Die zei ik van, je hebt jou aan dat je een rolstoelpaad hebt en het functioneert totaal net wat het voor bedoeld is. En dus weer de werk aan de winkel. Het Frieske Geer wil het paard graag weer bereikbaar hebben, want er is een soort verlet van. Een paar weken geleden was ik vooral bellen door een man die mij zien oude mem komen voor mijn rolstoel. Ze ziet de paarden op en ik denk dat dit echt wel in een behoefte verzucht. Deze dagen krijgt de volslijne route van 2,5 kilometer een nije betonnen toplaag. Ze moet elk weer van de natuur geniertje kennen en in de neffens het Frieske Geer geen reden meer waarom minder validen net de natuur in loeken kennen. We hebben een mooi bezoekerscentrum met een invalide wc is. Direct bij het bezoekerscentrum begint het invalidepaad al. Hier en daar om de wijstenen bankjes. Ik heb er wel vertrouwen in dat we nou op deze mooie locatie de mogelijkheden onderlezen dat er mensen kan komen. Het nije paad wordt online met financiële stiepen van de postcode loterij en met 30 ont 40 jaar meegaan.